Hallo beste kijkers van TV Oranje. Ja, hij zit hier naast mij, op de kruk. Ja, op de kruk. Weet je waarom? We hebben een feestje, Anton. Wat hebben we voor feestje, Hans? Nou, we bestaan 20 jaar en jij weet al wat het gaat doen, hè? 23 september, mensen. Zet hem vast in je agenda, want dan gaat het allemaal gebeuren. Dan bestaan de Dikdakkers officieel. 20 jaar. En Hans, waar gaan we dat feestje houden? Daar weet jij het antwoord wel op, toch? In ons eigen vertrouwde Meppel. En waar? In Schouwburg Achterop. Dus bestel je kaarten bij Schouwburg Achterop. In Meppel. Het mooiste theater van Nederland. Ik zou zeggen, daar moet je bij zijn. En gaat er nog iets bijzonders gebeuren rondom de 20 jaar, Hans? Heel veel vlaggetjes, Anton. We gaan er een heel groot feest van maken. Dus kijkers van TV Oranje, zorg dat je erbij bent. In... Meppel. Maar komt er nog een nieuwe single ook van de Dikdakkers? Ja, ook nog. Maar dat zien de kijkers wel. Of niet, Anton? Ja, jubileumalbum zit ik aan te denken. Ja, sowieso een jubileumalbum. Maar met een nieuw nummer. Oké, en in welke periode gaat het ongeveer gebeuren? In juni ongeveer. En Anton, het blijft altijd heel BBBBB. Zonder met de Dikdakkers. Nee, met de Dikdakkers. Met de Dikdakkers. Net zoals patat met. Bijzonder met de Dikdakkers. Met de Dikdakkers. Ja, bijzonder. Bijzonder.